Ook deze maandag was het nog een prima dag om naar het strand te gaan. Zon overgoten weer en het werd ook nog 30 graden vandaag. We zien hier ook die trillende lucht boven het zand. Het was daar natuurlijk behoorlijk warm, dus de verkoeling van het zeewater was prettig. Nou, die hoge temperaturen gingen natuurlijk gepaard met veel zonneschijn, maar ook wel wat sluierbewolking. En in de middag kwamen hier en daar nog wat kleine stapelwolken tot ontwikkeling. En die sluierbewolking gaat ervoor zorgen dat we vanavond een mooie zonsondergang kunnen zien. Die wolken worden heel mooi verlicht door de laagstaande zon. Vandaag dus nog 30 graden, vrijwel geen wolkje aan de lucht. En dat valt op het satellietbeeld ook niet te missen. Dat hoge drukgebied houdt bewolking op afstand, buigt allemaal af naar het noorden. We zien hier op de Atlantische Oceaan nog één lage drukgebied liggen. Maar die blijft voorlopig ver bij Nederland vandaan. Dus dat standvastige weer is ook voor de komende dagen nog weggelegd. Vanavond is het nog lang warm, in het midden en zuiden nog zomerse temperaturen van iets meer dan 25 graden. Stapelwolkjes lossen geleidelijk op en die sluierbewolking blijft nog wel even. Zorgt dus voor die mooie zonsondergang rond een uurtje of 10. In het noorden een klein beetje frisser. De wind gaat ook wat liggen. En pas na middernacht gaat de temperatuur op veel plaatsen onder 20 graden zakken. En het koudste moment van de nacht gaat dan gepaard met minimumtemperaturen van 13 graden in het noordoosten. En elders is het zo'n 16 à 17 graden met dus nog een klein beetje sluierbewolking en een zwakke tot matige oostenwind. Ook morgen hebben we nog met een oostelijke windrichting te maken. Later op de dag gaat de wind in het noorden al iets meer kantelen naar het noordoosten. Het is zonovergoten. In het zuiden kan het nog 30 graden worden. In de rest van het land is het zomers met een ruime 25 graden op de thermometer. Als we even vooruitblikken naar de woensdag, dan komt de wind iets meer uit de noordoosthoek. Iets vochtigere lucht kunnen in de middag wat makkelijker stapelwolken ontstaan. Maar over het algemeen blijft het gewoon heel zon. Temperatuur leeft een klein beetje in, zo'n 25 tot 27 graden. Nou, dat afvlakken van de temperatuur gaat in de tweede helft van de week nog even door. We komen vrijdag gemiddeld op 24 graden uit, maar in de aanloop naar het weekend, zaterdag en zondag, gaat de temperatuur weer een klein beetje hoger uitkomen. En het blijft daarbij droog en ook flink zonnig.